Ja, en dan was het zelf ziek en dan liep ik heel slim eerst. En dus denk ik, ja, ging ik nou ek? En wat komt mij? Wat een slecht scenario is dit? Anke Bielsma had een stormheftige periode efter de reg. Eind 2023 kwam de ambassadeur van Noordoost-Friesland erachter dat ze slim ziek wie. Een paar maanden daarvoor verstoor haar man Gerrit Breedler. Nou, een dikkie letter, die het om haar waarom, maar ek zeker voor u te zien. Hoe het met mij is. Nou, het is eigenlijk heel goed met mij. Vrienden hier had ik inderdaad wat een dramatisch ier gehad, dat mijn man Gerrit verstoor. En een paar maanden later kwam ik erachter dat ik kanker hier. En dus een vriend hier, hij is een beetje om deze tijd heen. Toen ik mijn eerste chemokuur gehad. En nou ja, nou had ik dus een jaar achter de rug waarin ik uiteindelijk heb ik zo'n chemokuren gehad en een grote buikoperatie. En ja, vanaf in mei weer mijn laatste behandeling. En daarna ging het bergopwaarts. En ja, ben ik eigenlijk heel gauw weer volledig ontwerp gaan. En ja, baan het me in om weer los. En mooie dingen die ik al bedacht hier in mijn periode dat ik in de behandeling zie het, om die uit te vieren. Dus van gekkigheid wist ik soms net wat ik bij de eindhuis doe, maar dus ik roen echt geregeld met de kap in de morgen. Van dan wie ik toch wel in die even heel wurg. Maar ik herstelde steeds ook heel goed. En ja, ik had gewoon heel erg zin om alles op te pakken. Bielsma is intussen al jaren het gezicht van de theatertjerk in Nes. Maar ook voor de gemeente Noordoost-Friesland viert zij tegenopdrachten uit. En er staan mooie uitdagings voor de door. Er zijn nog een aantal dingen die wil ik heel graag maaien, maar die wil ik al jaren maaien. En het is dus net zo dat mensen denken, oh, ze had nou een bucketlist. Want nee, helemaal niet. Mijn hele leven is hier een grote bucketlist. Want ik doe altijd precies wat ik wil. En natuurlijk maak ik ook wel eens dingen die ik net zo leuk vind. Maar dat is onderdeel van het leven. Maar ik heb wel een aantal dingen waar ik nooit de tijd van naam ha of net goed om ze te maken. Ik wil dus heel graag een Friestalige Bennefilm maken. Waar ik de ruggen al van een bepaald script van ha. En het is wel spannend, want Walt Disney had de orenruggen. Maar dat is iets wat ik heel graag maken wil. Dat speelt hier aan de kust. We zijn momenteel druk dwaande. Dit is echt even een spoiler alert. Maar de World Press foto, om die hierheen te helpen. En ik wil heel graag het Zwanenmeer maken. Het ballet Boetendoor. Ik zei ze nog net weer. En daar ben wij ook met een werkgroep heb ik nou formeerd. Ben we druk met wanden. Genoeg dingen die onder de start staan als nog op een planken liggen. Dags maakt de cultuurvrouw zo nou en dan echt om haarzelf stinken. Je maakt er echt een hele protte verwerkje. Los van dat je je eigen sterfelijkheid even goed onder eigen komen. Wie het echt natuurlijk, de D had je wel even een grote rol spelen vorig jaar. En als dan voort in een stand maast waarin als zelf vechten van je leven, dat is het echt weer net. Want dat kist eigenlijk net sissen, want dan moet het gewoon ondergaan. In april waard Anke Bielsma ridderen. Op een tieren bijzonder, maar echt zeker spannend moment. Ik wist gewoon net goed wat hij ook komt. Het wie echt, ik ben in Amsterdam opereren. En daar ben ik redelijk van hersteld. En na 2 weken moest er toen voort alweer een chemokuur in. Nou, dan wist wel aardig sloopt. Wat ik net wist, is dat dus de mensen om mij heen aardig in de kniepen zitten van zo zou je het überhaupt wel redden. Want daar wie een vreed plant, wilst ik dus dacht dat ik voor het cultuurfonds even naar het provinciehuis moest. En mijn dacht ze, nou, ga nou in mei. En dat badde, maar net voor het cultuurfonds. Dat zij erbij sterk de koning behaag gehad, Joop de beneemde taal, ridder in de orde van Oranje Nassau. Pas achter de schermen, nadat ik hem kreeg hier, waar het in mij zei, ja, maar wist je wel dat is toch maar een van de
5 of 3, ik weet het niet meer, van in de provincie best. En dacht ik, maar dat kent toch helemaal net, want er zijn al je mensen die krijgen een lintje. Maar ja, dit wie dus een ridderorde. En hoe vielde dat? Dat je zei, nou ja, wordt jaren weer uiteindelijk. Nou ja, dat wie dus het gekke, toen de commissaris van de Koning oplies waarom ik dit kreeg hier, schaat ik in de lach. Want ik dacht, ik wil vermoeid van mezelf als ik er naar luisteren. Dus laat staan dat van een oorzaak is. En dat is ik echt zo, want het wie een hele lijst. Maar ja, van jezelf som je dat nooit zo op, hè? En ook de persoonlijke toekomst is van Bielsma iets om te avonturieren. Ik ben heel blij met het leven en ik omeer met het leven in al zijn gradaties. Maar er zijn ook momenten, dan ben ik diep vertrettelijk over wat er gebeurd is. En hoe het je leven even op zijn groenvesten stien had te trillen. Maar ja, ik ga nooit een hele dag dat ik ga nooit een minder dag, dat bestaat bij mij net. Het was een meer moment, ja. Maar nee, ik vind het leven te mooi.